我什么跟别背，我什么跟别写，马的马过时，这些我们的分裂的等，你背面你写和你为啥你，我什么跟别背，我什么跟别写，in dat maat het steken. Onthoud om op te geven, als niet altijd de optie niet. Soms komt daar zwaarte je, maar dit valiseert, ze moet opgenieten. Onthoud hoe God is altijd aan je kant, hij staat langs je soes, je rechterhand. Ik weet dat het zwaar is om te je, maar wie steekt maar ze kan. Wat dood is zijn moeilijkste battles, aan zijn sterkste soldaten. God is zijn moeilijkste battles en sterkste soldaten.我什么跟别背，我什么跟别写，马的马过时，这些我们分裂的等，你背面你写和你为啥你，我什么跟别背，我什么跟别写，in dat maat waarmee het steken. Mijn leven heeft gechanged nadat ik het bij je opgemost heb. Soms zit ik afgeskipt hoe ik me in die wijn gevoeld heb. Als je door mijn leven gaat, zal ik daarvoor fight. Jammer voor die stressboete, wat ik zo rijk. Dan je te veren gaan toen ik het tegen maken. Tegen dank aan mijn getuiges en ik kan ook hier slapen. Het is aan mezelf vatten en nou kan ik je aangaan. Ik het aan mezelf doen en nou kan ik je man staan. Ik was een poos om voor mijn ma, beter life dat ik betalen. Ik spin mijn geld op wijn uit. Dan kan niet zo gaan. Ik zal het stop moeten zetten. Ik zal moet ophouden voordat dan een hand te drukken. 我什么跟别背，我什么跟别写，马的马过时，这些我们分裂的等，你背面你写和你为啥你，我什么跟别背，我什么跟别写，in dat maat waarmee het steken. Probeer net vast bij die wereld aan je kant. Probeer net vast bij de verleden zijn niet tam. Zodra je net aangaan, dan gaan het aan je taf. Hoe zal het dier maken waar God is aan mijn kant? Ze raak steken zodra je net al hoe hard. Ze zal het dier maken, want God geeft die kracht. Elke oomlik voel niet nog een dag. Maar als soldaten bij ons leed die kracht. Dat is je, om aan je verleden te doen. Die bij mij niet je wil niet weggaan. Hoe samen komt je bij? Hoe samen komt je in dat maat?